Schrik zit er goed in na 4 doden en 23 besmettingen in verzorgingshuis. Het is dinsdag 13 oktober. Dit is Zeeland Nu. Vrees dat besmettingen nog verder oplopen. Halen van een griepprik is juist nu belangrijk. En vriendschap is een wapen tegen eenzaamheid. Goedenavond. Maar eerst gaan we naar de laatste Zeeuwse coronacijfers. Tot vanmorgen zijn er 21 nieuwe besmettingen bijgekomen. En dat is fors minder dan de 50 nieuwe gevallen van gisteren en de 70 die er zondag bij kwamen. Er zijn geen Zeeuwen in het ziekenhuis opgenomen in de afgelopen 24 uur. En dan verzorgingshuis De Wieke in Zierikzee. Daar zijn de afgelopen dagen 4 bewoners overleden aan het coronavirus. Op 1 afdeling testen 12 van de 27 bewoners positief en 11 medewerkers van de afdeling blijken ook besmet te zijn. Het is zonder twijfel een van de grootste corona-uitbraken in een Zeeuws verpleeghuis tot nu toe. Ja, dat hakt erin. Allereerst bij de familie en de naasten, die toch op een andere manier afscheid moeten nemen als ze het al hebben kunnen doen dan ze zich wellicht voorgesteld hadden van hun dierbaren. Daarnaast is de zorg hier ontzettend betrokken bij de bewoners. Want ja, je moet zich voorstellen, mensen hebben een lichamelijk aandoening, hebben veel zorg nodig, wonen hier soms al jaren, dus ze houden gewoon van die mensen. Het coronavirus heeft hard toegeslagen bij zorgcentrum De Wieke in Zierikzee. Een week terug was er 1 medewerker besmet. Nu zijn er op de afdeling somatiek, waar ouderen wonen met lichamelijke klachten, 4 bewoners overleden. 12 ouderen zijn positief getest, net als 11 medewerkers. En gevreesd wordt voor meer besmettingen. Degenen die de vorige week negatief waren, die hebben inmiddels 6 dagen zijn we verder. Dat is de duur van de incubatietijd dat het virus kan toeslaan. Dus die gaan we morgen voor de zekerheid hertesten. Om te kijken of ze toch niet de ziekte onder de leden hebben. Een donderdag gebeurt zo'n ronde met de medewerkers die vorige week getest zijn. Dus het worden spannende dagen. Om het risico op verdere verspreiding van het virus te verminderen, volgt Eilandzorg het advies van de GGD om in De Wieke zo min mogelijk bezoek toe te staan. Het gaat daarbij wel om een dringend advies, geen bezoekverbod zoals eerder dit jaar. En bij mij in de studio Marieke Kerklaam. Marieke, we hebben het over wellicht de grootste uitbraak in Zeeland tot nu toe in een verzorgingshuis. Hoe zeker is dat? Ja, dat is eigenlijk heel lastig om te zeggen. En dat heeft alles te maken met de registratie. Als je het bijvoorbeeld vergelijkt met de eerste golf, werd er gewoon veel minder getest. Zowel onder bewoners als onder personeel. En daarom is die vergelijking moeilijk om te maken nu met die tweede golf. Maar dat het een hele grote uitbraak is, ja, dat is wel duidelijk. Ja, de schrik zit er ook goed in Zierikzee. Hoe hebben de andere Zeeuwse verzorgingshuizen hierop gereageerd? Nou, die tonen natuurlijk in eerste instantie hun medeleven richting De Wieke. Maar ze zeggen ook, we zijn beter voorbereid. Het heeft ermee te maken, er is meer beschermingsmiddelen. Er zijn meer beschermingsmiddelen, meer pakken voor het personeel. Het bezoek wordt beter geregistreerd. Nou, met andere woorden, we zijn nu sneller en eigenlijk ook beter voorbereid als er een uitbraak is. Oké, Marieke Kerklaam, dank je wel. En mede naar aanleiding van de oplopende besmettingen roept de GGD ouderen, zorgpersoneel en mantelzorgers op om een griepprik te halen. Die oproep doet de GGD ieder jaar, maar is dit jaar extra belangrijk. De Gezondheidsdienst wil de zorg zoveel mogelijk ontlasten en voorkomen dat er deze winter naast corona ook veel mensen met griep in het ziekenhuis terechtkomen. Ja, ik vind het spannend. Ik vind corona op zich natuurlijk al heel spannend, want we zien ook in Zeeland het hier toenemen. En als daar een griep bij komt, vind ik het heel erg spannend. Het is natuurlijk elk jaar belangrijk, maar nu natuurlijk extra belangrijk, omdat we nu ook midden in een corona-epidemie zitten. Corona en straks ook nog griep. De GGD roept daarom op tot het halen van een griepprik. Samen gezond de winter door, dat is eigenlijk waar je het over hebt. En daar kan de griepprik gewoon bij helpen. De griepprik is bedoeld voor ouderen, voor mensen met een zwakke gezondheid en voor zorgpersoneel. Dit jaar kunnen voor het eerst ook mantelzorgers een griepprik krijgen. Want zo kunnen ouderen beter worden beschermd. De komende weken beginnen huisartsen en verpleeghuizen met het geven van de griepprik. Bent u het van plan om de griepprik te halen dit jaar? Ja, morgen ben ik aan de beurt, ja. Ja, ik ben 65 geweest, dus dan wordt het tijd, hè. Nee, maar ik heb het vorig jaar ook gehaald, prima. Ja, daar ben ik wel van plan. Ik ben ook geen 20 meer. Dus ja, en ik vind het toch wel belangrijk. Ik hoop dat ik er van de winter weer goed doorheen kom, laat ik het zo zeggen.
Vindt u het misschien dit jaar belangrijker? Ja, dat zou best kunnen. Als de zorg een beetje overbelast raakt, dan is het toch wel fijn dat je zelf niet met griep in bed legt en hulp nodig hebt. Bent u nou bezorgd als we straks ook de griep krijgen? Ik maak me daar wel zorgen om, ja. Omdat we nu ook zien dat het aantal coronagevallen neemt ook toe. En ja, de griep, dat komt eraan. We weten nog niet in welke mate. Vorig jaar hadden we een milde griepepidemie, die ook kort was. Maar hoe dat dit jaar gaat, dat weten we nu nog niet. Dus ja, vandaar dat we nu toch willen doen wat we kunnen doen. En dat zoveel mogelijk mensen die inderdaad die prik gaan halen. Twee van de 5 wethouders van de gemeente Hulst zijn besmet met het coronavirus. Het gaat om de wethouders Diana van Damme en Gino de Pauw. Ze kregen beide zondag een positieve uitslag. Beide wethouders zitten met hun gezin in quarantaine en werken vanuit huis. 2 andere wethouders laten zich nu voor de zekerheid ook testen. Bij de 5e wethouder is dat niet nodig, omdat daar geen reden voor is. Naar aanleiding van de besmettingen is de bezetting op het gemeentehuis verder afgeschaald en werken meer ambtenaren vanuit huis. Antoine Tolhoek uit Ierseke is niet meer te zien in de wielerronde Giro d'Italia. Zijn ploeg Jumbo-Visma is uit de koers gestapt nadat kopman Steven Kruiswijk positief testte op het coronavirus. Aanvankelijk zou de rest van de ploeg wel aan de start verschijnen, maar ploegleider Adi Engels besliste vlak voor de start toch anders. Hij deed dit in het belang van de gezondheid van de renners, het peloton en de wielerronde, zei hij later tegen de pers. En dit soort feestjes zien we voorlopig niet meer. En daarom besloten de organisatoren van onder andere Thank Goes It's Friday een hele andere weg in te slaan en kerstpakketten te gaan verkopen. Een lekkere fles cava, Italiaanse koekjes, flesje Corona. De kerstpakketten hebben een maatschappelijk doel. Ja, het pakket koopt een bedrijf voor zijn werknemers. En die doneren 10% van dat bedrag aan een pakket voor een bijstandsgezin. En die worden verdeeld via de voedselbank. Ze hopen alle klanten van de voedselbanken in Zeeland te kunnen voorzien van zo'n pakket. Dat bestaat uit een kerstmenu, speciaal samengesteld door sterrenchef Edwin Wienke. De douane heeft de afgelopen maanden in de haven van Vlissingen meer drugs kunnen onderscheppen dan in andere jaren. In april was de grootste vangst tot nu toe 4500 kilo tussen bananen uit Costa Rica. Morgen komt onderzoeksinstituut TNO met de resultaten van een onderzoek naar de kwetsbaarheid van de Zeeuwse havens. Dagelijks komen er in de haven van Vlissingen veel goederen binnen. In containers, maar ook los verpakt. De douane voert regelmatig controles uit om te zien of er gesmokkeld wordt. En dan met name drugs. Wij maken gebruik van verschillende hulpmiddelen. Dat zijn speurhonden die getraind zijn op het opsporen van verdovende middelen. Wij doen dat met mobiele x-ray scans. Daar hebben we er 2 van in Vlissingen op dit moment. Maar wij doen dat ook door mensen die naar de goederen kijken. Wij doen dat met een landelijk visitatieteam die aan boord van een schip controles doet. En we doen het bijvoorbeeld met een duikteam uit Rotterdam, wat regelmatig onder een schip kijkt of er bij zit. We zetten dus best wel heel veel middelen in. Maar lang niet alle containers kunnen gecontroleerd worden. Dat heeft met het volume van de vracht te maken, maar dat geldt niet alleen in Vlissingen, dat geldt voor alle plekken waar vracht binnenkomt. Het gaat om zo'n dermate groot volume, dat is bijna onmogelijk om dat te doen. Hoe bepalen jullie dan uiteindelijk welke containers wel gecontroleerd worden? Wat wij doen, wij krijgen voor alle vracht die binnenkomt, in welke vorm dat kunnen containers zijn, kan ook iets anders, krijgen wij van tevoren veel informatie. Gewoon omdat dat verplicht is, omdat de douane van tevoren melden. En daar staat bijvoorbeeld in waar het vandaan komt, langs welke weg het naar ons toe komt, voor wie het bestemd is, wat erin zit, hoeveel, dat weten wij. En dat vullen wij aan met informatie die wij van andere partners krijgen, van het bedrijfsleven. En op grond daarvan kunnen wij in die enorme massa onderscheid maken tussen goederen waarvan wij echt zeggen, nou die verdient onze aandacht. En goederen zeggen, nou daar kunnen we redelijk op vertrouwen dat het goed zit, daar besteden we geen aandacht aan. Dus wij doen dat op basis van een grondige risicoanalyse. Het afgelopen jaar werd 5700 kilo cocaïne onderschept. Toch is het voor de douane moeilijk om te zeggen of ze daar nou tevreden over zijn. Wij zijn als douane Nederland opgesteld om de maatschappij veilig te houden. Onder andere ten aanzien van smokkel van cocaïne. Elke keer als wij iets tegenhouden, roept dat bij ons, ja, wij doen nu waar we voor opgesteld zijn. Het tweede is, als we vangst hebben, is dat ook weer een bewijs dat de manier waarop wij het doen, risicoanalyse en de middelen die we inzetten, goede controles, dat werkt. Dus in die zin ben ik er tevreden over. Tevredenheid in de zin van het is niet helemaal schoon, ja dat is lastig. Ik vind het jammer dat we dat toch aantreffen, eerlijk gezegd. Al wijst niets erop dat dat in de nabije toekomst gaat veranderen.
Sociaal contact hebben is belangrijk. Het is een wapen tegen eenzaamheid. En dat weten ook de ouderen Maatje en Isaac uit Middelburg, die elkaar wekelijks bezoeken. Hoi, hier waren we weer. Ja. Hoe is het? Alles goed? Ja hoor, heel leuk. Wekelijks bezoekt de 86-jarige Maatje de Wit uit Middelburg haar grote vriend Isaac Godeschalk in zorgcentrum Nieuw-Zandenburg in Veren. Omgekeerd gaat Isaac bij Maatje op de koffie. Ruim 60 jaar zijn ze al bevriend en nog steeds vinden ze elkaar leuk en hebben ze veel steun aan elkaar. Bijna zou je zeggen van, god, we zijn broer en zus. Ja, maar goed, het is niet zo. Maar, met die omgang bedoel ik, hè. En de samenhorigheid en de dingen enzovoorts enzovoorts. Ja, dat is... en dat gaat nog steeds hartstikke goed. Ja, maar nou altijd lief en leed bij elkaar een gedeeld, hè. Dat maakt toch een hele sterke band natuurlijk, hè. Want dan ben je altijd, ja, elk dingetje, dat testen we van elkaar. Hij had een hele zieke vrouw en ik had een hele zieke man. En dan hij was behoefte om tegen iemand anders eens aan te leunen en eens wat te zeggen. Ja, dat hij tegen je kinders niet kan zeggen. De wekelijkse momenten samen werden verstoord door de lockdown. Toen was bezoek verboden. Nou, dat vond ik erg. Want ik wist dat hij heel veel moeite mee had. Want dan zat hij hier ook maar alleen. Wel was er telefonisch contact, maar dat is toch anders dan gezellig met elkaar aan de wandel. Ja, maar ik kon niet tegen de stoelen praten. Dat gaat niet. En toen konden we weer het mondje laten gaan op een gegeven moment. Dus dan belde ik om, de andere dag belde ik altijd even op. Hoe is het? En ja, dan maakte ik eens een grapje en zo. En dan was er weer een beetje opgebeurd. Doch kijk, dat heb ik weer gehad. We gaan weer verder. De vrienden waren dan ook opgelucht toen er versoepelingen kwamen. Er mocht toen 1 vaste bezoeker komen. Isaac koos voor Maatje. Nou, dat was ook op voorstel van mijn 2 dochters. Die zei, pa, tante Maatje, die ken je al zo lang. Ik kwam aangelopen door de hang en die had de deur al open, maar die had me zien komen met de taxi. En die had de deur al open en er stond hoi, hoi, hoi in dat deur. Gelukkig, hier ben ik weer. Nou, dat was wel zo komisch. Daar heb ik zo'n spijt van dat ik er geen foto van genomen heb. Maar ja, dat was ook... Ik vond dat fijn. Geweldig natuurlijk. U hoopt hier nog heel lang te komen? Ik hoop het wel. Zolang aan mijn been nog doen. En de taxi rijdt, dan kom ik gewoon hier naartoe. Dan kijken we heen. Hoi. Is het goud waard? De vriendschap? Ik zou zeggen... platina. Het was vooral in Zeeuws-Vlaanderen en op Walcheren een druilerige dag vandaag. Op andere plekken daarentegen brak de zon soms nog even door. Vanavond kan er nog een licht buitje vallen. Morgen dan begint het fris en met vrij veel bewolking en wat zon blijft het wel overal gelukkig droog. En straks in Weg van Water zien we dat sommige medewerkers van het waterschap meer met hun werk dan met hun partner zijn getrouwd. In deze periode ben je gewoon 12, 13 uur van huis. Nou ja, als je s'avonds thuis komt en je warm heet en je zakt op de bank, dan wil je nog wel eens dichtzakken, tenminste bij mij. Ik zie mijn tractor op dit moment meer dan mijn vrouw, zonder meer. Ja, dat gaat ook weer over. Ja, er zou toch ergens boterhammen vandaan moeten komen. En zo is het. Dat straks, gevolgd door Trots op Zeeland en het uitgebreide weerbericht met Jules Gernaert. Voor nu nog een fijne avond.